Ik heb 2 dochters, maar die zijn het hele jaar daar ook mee bezig. Hè? En met name na de zomer, die voorbereidingen en de gezelligheid die aanlopen naartoe. Ja, daar genieten die ook hartstikke van. En weet je, dat staat nu onder druk. En daar maak ik me ook zorgen om. Zij hebben daar ook last van. En hierlien gaat maar het Sinterklaasfeest mis. Doet een cameraploeg van Omroep Pound nooit eiland kwam op het besletten feest vast te lezen. Dat resulteerde in geweld, achtervolging en onjefte. Ze proberen ons nu in te halen hier. Ze proberen te remmen. De werkgroep Sinterklaas wil het feest graag behouden en had een brief verspreid onder de eilandbewoners. Daarin roept de werkgroep Amelanders mooi klam op net te handelen uit frustratie, lilkes en onmacht. De gemeente Ameland zocht de zwaar nek. Maar de gemeente is Ekboen onder regels en wetjouwing in Nederland. Nou, we zijn al een langere tijd bezig samen met politie en openbaar ministerie. En net als vorig jaar trouwens. Op basis van scenario's na te denken van wat doen we als. En wat voor middelen hebben we dan beschikbaar. Dus in die zin zijn we ons uitgebreid aan het voorbereiden. En proberen we de goede hulpmiddelen beschikbaar te hebben als het nodig mocht zijn. Maar het allerliefst zou ik hebben dat het niet nodig is. En dat we hier gewoon weer een fijn feest hebben. De opscore lijkt heel gevoelig op het eiland. En mensen willen er echt maar dreig over praten. Maar de mensen die het sprutsen hebben, die sissen alle jaren dat ze net meer zwaar geleerd haar een feest vieren kennen. En gewoon hebben we er echt fysiek last van. Dat moet je niet onderschatten. Dat doet wel wat. Hè. Stress vooral. Hè. Wat staat er te gebeuren? Je hebt daar gewoon last van. Lichamelijk krijg je, als ik voor mezelf spreek, wel last van. En er wordt zoveel geïnsinueerd, zoveel beweerd, geframed, dat veel verhalen hun eigen weg gaan leiden. Er gaan de verhalen rond dat het feest vrouwenvriendelijk wijzen zoeken. De Amelanders zeggen dat er niks van wier is. Dat is niet zo. De stokken heb je meer om te laten dansen, om geluid te maken op straat. En natuurlijk krijg je wel eens, maar het kan ook even een tikje met een mattenkloppen voor de billen zijn. Even de gekkigheid. Maar er worden echt geen mensen geslagen. Anders zouden mijn kinderen het hele jaar, mijn dochters, niet zo vol zitten van Sinterklaas, toch?